Het COA had de gemeente Noord-Friesland vregen om mee te werken aan 2 opvanglocaties voor asielzoekers. In Kolm en in Dokkum. In Kolm hier het COA het jerdere gemeentehuis op het erg, maar hier had het college net mee instemd. Onder andere omdat hier een andere bestemming voor tassein is onder het dorp. In Dokkum zal wel zacht worden naar een locatie. Er zijn nog geen locaties op het eigen. We gaan dus onder hier voorstellen om een locatieonderzoek te doen. Dat betekent dus dat we Schengen van als er hier maar instemt dat er eventueel een plek komen kan voor 250 asielzoekers. Maar dat kan ik wijzen dat die ziektocht iets opsmiet wat wij verzinnen van, nou ja, dat voldoet dus net, dus dat doen we dan ik maar net. Dus we doen een locatieonderzoek en dat doe je natuurlijk net voor de poedelengrap. Dus als dat kan en de gemeente is het helemaal eens, dan komt dat er wel. Maar het kan ik wijzen dat we zeggen van, het onderzoek doet blikken dat er eigenlijk geen enkel geschikt plek is. En dan ja, ben we weer terug bij af. Maar zo biggelix echt een oordwarp in de gemeente werken? Nee, wij zoeken voor eerst naar Dokkum. Dus net naar oren plakken en daar het COA u om vragen. Dokkum is een stad met een verschillingenniveau. Het jeder ik asielopvang plak vond, maar 650 plakken. Dus dan luidt het in de reden dat je voor 250 plakken daar ik wel wat vinden kunnen zoen. Dat er asielzoekers opvangen worden zullen is in alle gevallen wis. En je weet, like als ik en alle andere mensen, dat er een probleem is met de asielopvang in Nederland. En dat betekent dat Elsie een steentje bijdragen moet. En wij denken dat met de opvang van 250 mensen in Dokkum wij uw steentje ik bijdragen. Nou is het een gevoelig onderwerp, vooral in een meerskip. Hoe denk je dat de reacties wijzen zullen? Nou ja, dat zal blikken waar Matt en dat is ook vooral belangrijk voor de gemeente hier. Want de gemeente hier het zijn van wat er gebeurt over de asielopvang in de gemeente. Wij willen het laatste woord hebben en terecht, want de RIE is het hoogste orgaan van onze gemeente. Dus de RIE komt op 20 juli in de haatrol. Die zal dat beschermen, stemmen ze daarmee in of willen ze wat oors. Dat maakt de gemeente RIE aan. En ik denk dat er voorstanders bij zullen, maar ik zie instanders. Over het generaal is het WOSA dat de komst van een asielzoekerscentrum altijd een heel soort opsporing houdt, maar dat nooit verinventeerd in de meeste plakken de meeste mensen de wollen wend binnen en er ik tevreden mee binnen.